Het Vastelovensjournaal met bloed Batsen op de hierenzitting. Quinn Hansen, de jeugdbutenkampioen van Limburg. En kijk eens, Gassoet zuster, hallo! Dag! En natuurlijk de ex-eco's van het LVK 2014. Spik en span. Hou het, zusteren. Ja. Het volk van Limburg kent je van het optredens in de finales van het LVK de afgelopen jaren. Dit zijn Niek Dirks en Jo Huijnen. Oftewel duo Spik en Span. Nu nog krachtiger. Je hebt er wel altijd lol aan, hè? Ja, dat is een van de schoonste dingen wat bij zo'n LVK hoort. Het maken van die filmpjes van tevoren en de lol. De vraag, goh, wat gaan we nu weer krijgen? Wat bedenkt Erik zich nu weer? Maar ja, dat is prachtig om mee te maken. Joh. Erik Wijnhoven, de collega, die dat in elkaar zet met Oscar Keul. Dus het gaat niet om die liedjes, het gaat om die filmpjes. Dat is het leukste. Dat is het leukste. Hij weet niet wel vertellen hoor. En kijk eens even met naar de finale van het LVK van dit jaar. Oké. Nog inzending, 3 dagen vastelovend. Vanavond met een wordt geweerd. Het is 3 dagen vastelovend. En daarna zijn ik wel weer. Zo hè, Ja, zo wie het er vanaf. Ja, vlak ermee. Ja. Het leek wel schaatsen. ja maar goh, en ik heb al dukker moeten zeggen. 100.000 keer moeten uitleggen. 100.000 keer hetzelfde verhaal moeten vertellen. Maar goh, in november had ik al gezegd, dat is eigenlijk een hartstikke leuk liedje. Dat is er voor mij. Dat is voor mij de winnaar. En ja, wie zo'n wedstrijd gaat zo'n wedstrijd. En we zijn al lang blij dat we zo hoog zijn gekomen van 250 liedjes. Zeg ik. Goh. Ja. En je had 2 inzendingen. Ja, Want als je kijkt naar de tweede nummer, Costa Nada, dat soort eigenlijk textueel eigenlijk wat beter in elkaar als 3 dagen vastelovend. Hè? ja, maar daar hebben we heel bewust voor gekozen. We hebben 2 soorten liedjes. Eigenlijk een klassiek vastelovensliedje, wie Costa Nada, en een feestnummer, wie 3 dagen vastelovend. En dan komt, we hebben afgelopen jaar een cd gemaakt. En ja, daar houden we de gelegenheid, goh, we schikken dus een keer 2 liedjes in. Dus zo is dat gekomen. Ja, en Costa Nada gaat over een kastelein, die gaat naar Spanje met de vastelovend en dit is zijn sleutel. Of jo? Ja. Allebei. Ja. Oh, weer. Weer in die sleutel. Oké. Ja. En ja, dan is het beer voor niks, hè, Costa Nada. Hè. Dus, Precies. Ik heb een, niet schrikken, prachtige foto van nog gevonden. Dat wil ik ook eventjes zien toes. Ja. En met deze foto zien we van L11 Alaaf zusteren ingetrokken. Om eens te Ach, die kijken gods. of ze Spik en Span ook goed kennen. Ja, het heeft natuurlijk iets met carnaval te maken, dat zie ik wel, ja. Ja, Spik en Span. Je kent die niet, hè? Wie doe je het? Wie dat zijn? Ja, die show en zo. Nee, kent je ze niet? Ik ben niet van die. Spik en Span is dat, hè? Ja, dat dacht ik. En één keer goed. Ja, dat dacht ik. Ik ben van Zetten. Dat is zelfs nog opgepast bij de klein hoor. Je weet eigenlijk wat die allemaal gedaan hebben. Ja, wat die allemaal nooit gevreten. Dit is Jo. Dit is Jo. Niek is er met die hoor. Ja, is met geen oor. Maar Jo is dirigent. Dat is ook bij mijn dochters in een koor. En zijn dochters zijn ook bij het koor. Dus, Maar de show, ja, die werken er wel allebei bij, ja. Dat is toch hobby, hè. Ja. Werken ze ook hard? Dat je dat niet achter die stoep. God, kom ik er net op. Wie is deze mevrouw? Dat is mijn schoonman. Oh ja. Dus ze moest zich voorstellen dat we een mevrouw bij die zei, ik heb nog op Niek gepast, vroeger nog wie de klein was. En dan komt die schoonman tegen. Ja. Zo groot is zuster. De grote zuster, ja. Zeker. Hey, en Jo, Digbes dirigent, Ja. heb je het goed? Ja. Van het koor Tsunami. Ja, zo nou, nee. Wat is dat? Wat is Sumadi? Sumadi, ja, Wat precies. is dat dan, Ja. Sumadi? Dat is zuster Maria van Dieteren. Dat is, Ah, dat zijn oké. de leden van, afkomstig. En de Boetemug gaan erbij. Vroeger niet, nee. Maar nu komen ze van Zetten en van Tudder aan, ik weet niet waar we al. Dus Dus ja. Digbes is de grote muzikale man, de guste toe en de zetse toe. Ja. Ja? Waarschijnlijk Niet zo wel, ja. bescheiden dan. Ja, nee, goed. Dat is best wel eens een beeld, maar dan steeds met ja, we zien alleen de rak van die. Kijk, je kunt weer. Oké, dat is Jo. Hey, zijn we zwaaien. Dat is die koor daarachter, hè? Ja, daarachter, ja. Dat is die een topconcert in Horst. Oh ja. Ja. Ja, alles staat tegenwoordig op internet, hè? Dus, Ja, precies. Oh, leuk. Maar dichtwerks bij de, ik mag de naam niet noemen, een grote muziekcentrale in Ittervoort, Middelburg, ja, precies. Ja. waar eigenlijk alle instrumenten vandaan komen. Ja. En Max zegt al ook de instrumenten? Of? Nee. Ik ben daar
de besteller, de inkoper. Ja. Dus ik zorg dat ze gaan te verkopen hebben. En dan wel gewoon van de winkel, dus niet van de instrumentenfabriek. Ja. Maar dat regelen ze zichzelf. Maar gewoon eigenlijk van de voorkant van het pand, dat zo zeggen. Die hebben ze ook nodig. Ja, Ja. Maar er zit wel de ganse dag tussen de muziek. Ja, en tussen de muzikanten, ja. Dat zeer iets voor de basisleed van Ja, Spik en precies. Span natuurlijk. Ja, ja. En Dig werkt in Brabant. Klopt, in Veldhoven. Ja. Missie. Maar dat is wat, een missie? Ja, missiewerk, hè? Ja. Missiewerk. Het is een Oh, kwestie zo, van ja, zeker. missiewerk. Ja, zeker. Ja. Maar ik mag ook de naam niet noemen, maar je maakt iets met Ja. printplaatjes? Ja, of? klopt. We maken machines waar ze printplaatjes met kent bestukken, waar ze componentjes Ja, op ja, kunnen ja. zetten. En daar ben ik verantwoordelijk voor productie en logistiek. Ja, Oké, dus we hebben een technische en een muzikale man bij jij, dat maakt Spik en Span. inderdaad. En heb je wel eens moeten optreden op een herenzitting naar een striptease act? Ja. Ja? Wie is dat? Ja, een paar. Ik kreeg die gedaan, niet gesumd. Dus, Oké. ja. Nou ja, dat zal wel meer artiesten die heel veel optreden zien overkomen. Dat Ja. ze in één keer gevolgd weer bij een herenzitting. Maar ze weten natuurlijk niet wie de artiest is van tevoren. En laat dat nou een meisje zien uit Maastricht met de naam Ashley. En dat wordt gevolgd op allerlei vastelovenszittingen om zich uit te kleien. Dus als je niet tegen bloed kent, bloed te batsen, dan doe het even de hand voor de ogen. Ja. Oké. En dan gaan we over en we beginnen op een herenzitting in Kadier een keer. Dit wordt een vuuract, hè? Je bent gewoon een brunsen. Wat ga je een brunsen doen? Een brunsen, dan gaan we de echte striptease doen. Dan gaan we het leuke vermaak doen, om het zo maar te zeggen. Ja. Ja. Wat heeft het met carnaval te maken? Geen idee. Nee, ik denk dat dat op een of andere manier zo erin geslopen is en tot ze een beetje toch verwachten. En, het is eigenlijk wel gaat wat de zitting compleet maakt. Dat is ja, een beetje vrouwelijk schoon wie de mannen moeten meestal wel. Hè? Eigenlijk is dat eigenlijk een mismash. En dit vind ik dan meer, ja, dat moeten ze ergens in een andere bar doen. Carnavalsronde vormen en alles, dat vind ik wel hè, mooi. Ja, zo praten we alles recht, hè? Ja, ja. Dan is toch de vraag, wat heeft dit met vasteloven te maken? Geen idee. Geen idee. Mannen en tieten? Ja, we hebben de voorkeur aan dameszittingen. Ik weet niet wie je het kent. Die zien wat gezelliger. Wat hebben we hier staan voor een beker? Ja, en de beker hebben we. Pak hem eens dat is even, joh. Dat is een trofee uit 2009. En toen zijn wij ook begonnen als duo, Spik en Span, met het schrijven van carnavalsnummers. Dit symboliseert ook begin? Eigenlijk wel, ja. Precies. Want dan moest ik het metbrengen en gewoon ja. De trofee dat hoort bij het liedje Houd mich warm. Dat was toen de slager van Zusteren. En met de slager van Zusteren zijn we toen niet in de finale terechtgekomen. En we zaten in de halve finale van het LVK. Maar wel in de Zoo Cool. Toen was het op de maart, was het toen net liggen. Dus dat symboliseert eigenlijk het begin van ons carrière, dus van ons samenwerking. Ja, maar dan is het nog snel gegaan, hè? Want dit is pas 2014. Ja, en veel groepen doen er een jaar of 10 over om überhaupt ergens te komen. Ja, waanzinnig. Waanzinnig. Want ja, we hebben nu 5 keer achterin in de LVK-finale gestaan. Ja, het geeft wie een tit. Ja. Geen wint dit. Ja, sorry, die ja, reportage. precies. En je hebt we knippen alles eruit. En je hebt de CD, dat is ook niet een CD, die leegt door Spik en Span. Ja. En daar heb je ook een ganse poetsploeg bij, heb ik begrepen. Hè? Dus Ja. even kijken, ja. Zo, nu kunnen ze die weer eens goed bekiebelen. Is dit van je man? Ja, wat een vat zo, ja. Krijg je dit nog school? Ja, natuurlijk, dat is maar gewoon macaroni. Kom eens hier. Met Spik en Span krijgen wij alles eruit. Laat op. En dat met Spik en Span! Niet te geloven!
ook de jeugd begeeft zich nog op het butenpaad. En ieder jaar zien door de grote jeugdbutenkampioenschappen in Brachterbeek. En we gaan kijken naar de overwinning dit jaar, voor het tweede jaar op een rij. Een jong uit Herkenbos en hij heet Quinn Hansen, de nieuwe Limburgse jeugdbutenkampioen. Ik ben Quinn, uw liftboy. En ik zorg dat je steeds op de goede etage komt. Liefst wel Linda de Mol nog bij mij in de lift. 26 gouden kuffertjes hij het bij zich. Hij heeft het onderste hond bij zich. Zeg Linda, wat is dat eigenlijk voor een hondje? Het zegt dat is een shipshiwapshishi. En ik zeg, heet de shipshiwapshishi van dicht dat oog een stamboom? Nee, dat heb je tegen elke boom. Nou, een applaus, gastzuster, voor de nieuwe jeugdbutenkampioen. Mag er wel vanaf, hè. Wie is de vasteloven bij och ingegeven? Met de paplepel of met een theelepeltje? Ja, wat zeg je als je gaat zeggen? Ja, ik ben van oorsprong van Maastricht. Ja, dat mag je doen, ik heb ze niks te doen. Dus dat is de vastelovend anders. Dus ik, gewoon trekken met Zuid-Amerika's vroeger. En door Maastricht. Gewoon 3 dagen op straat leven. Ja, eigenlijk wel, ja, precies. En dan ik ben in Zuster terechtgekomen en dan daar is zo van alles zittingen en die gekomen. Dus ja. En voor mij, ik heb het van de mam gekregen. Die trok al 40 jaar geleden in de optocht met als Corrie van Gorp. Oh? Ja, ieder jaar. Ja, als Corrie van Gorp act. Weet je gewoon niet. Dat is op de een of andere manier zo ontstaan. Ja. En, zonder André van Duin? Zonder André van Duin. Als Einzelganger. Heb je het idee dat je als spik en span de vasteloven en zusteren een beetje een stam onder de kont hebt gegeven en een beetje, moest het zeggen, verroet hebt gedouwd? Of zeg je van, nou, dat leed toch een basis? En... Nee, zo werkt dat helemaal niet. Nee? We zijn eigenlijk begonnen als spik en span met leedjes voor zusteren te schrijven. Hè. We schreven apart van een schreven we vastelovensleedjes voor anderen. Op een gegeven moment hebben we gezegd, weet je wat, we schrijven eens een keer voor ons eigen. Maar nog steeds schrijven we voor andere lui. Dus door we kennen, helpen we en duw je weer aan de goede kant. Hier van het spik en span, heel veel succes de komende weken. Dankjewel. Halt vol en we zien wel wat het volgend jaar mee komt. Dankjewel. Dankjewel, ook het publiek uit Zuster, dankjewel. Goeie vastelovend. En we gaan de route met, moest je voorstellen, stel dat die pap en mam nou een speelgoedzaak hebben. En al dat speelgoed kunt met een hoes. Moest je kijken wat ze dan vastelovend de optochten kunnen bouwen. Echt een druim voor ieder Vraag kind. nummer 3 is van Guido. Guido is bij de wortelenpen, daar kent ze wel zijn. Ja, dat is duidelijk te zien dat Guido uit Blieren komt. De houtkleuren, oranje en groen. Schitterend. Applaus voor Guido, jongens. Kijk eens van een stukje dames. Guusje heeft zelfs de hoesdieren mee op de vastelopen. Kijk door, de poes is tevreden om. De knieën. De knieën zijn er ook. Oh, kijk eens wat de dames chic zien. En de prinses. Dat is inderdaad een breierwagen. Dat kost wel een stiekem een prijs. Kost wel stiekem eens een prijswinnaar zien. Wat zijn stikt ervan? Oh wie, de zaprijder van de wagen af. Oh wie. Hij past nog niet op de strooi. Ja. Jawel, ik kwam goed. Prima door, heel voorzichtig. Jawel. Ik hoop niet dat we ruzie krijgen met de gemeentestraat. Zo'n speelgoed optocht in het ruim van ieder kind. Maar de kinderen zijn ook met simpele blokjes of wc-rokers, kent ze het ook nog, weet ik heel zeker. Dit was het Vastelovensjournaal. We zien er volgend seizoen natuurlijk weer met L11 en de komende dagen natuurlijk sticket van de Vastelovens programma's. We sluiten af met, ik denk geen Facebook van bij de heren, want die hebben nauwelijks boekt. Dat is over 20, 30 jaar. Zit gewoon in mijn rol. Maar we hebben een paar prachtige Facebooken weer ingestuurd gekregen. De groetjes, fijn weekend. Haaien. Hoi.